Ik ben Gerjan Brouwer en ik ben adviseur bij Delphi. Ik adviseer biologische fruittelers in Nederland, een beetje in Duitsland en België. En als je kijkt naar de biologische fruitteelt, dan is schurft de belangrijkste ziekte bij appel en peer. We lopen hier in een perenboomgaard. Ook daar is schurft de belangrijkste ziekte. Bij de beheersing van schurft is in de biologische fruitteelt zijn preventieve maatregelen heel erg belangrijk. Dat is omdat schurft op de bodem overwintert, op het blad wat op de grond ligt. En vandaar wordt het bij regen en goede weersomstandigheden in het voorjaar uitgestoten. Die ascosporen landen dan op jong blad, op jonge vruchten of bij peer op de takken. En kunnen daar ook aantasting verzorgen. En die schurft die dan ontstaat, dat zijn de ongeslachtelijke sporen. En die kunnen de hele zomer door verder sporuleren. Dus het is belangrijk om met preventieve maatregelen te zorgen dat het blad op de bodem in het voorjaar eigenlijk vrijwel verdwenen is. En juist in de biologische teelt zijn preventieve maatregelen de basis van de hele beheersing van schurft. Mijn naam is Pieter Jans Jansonius. Ik heb 4 hectare peer en 8 hectare appel in Nieuwerkerk. En we werken op biodynamische wijze. Ik ben al vele jaren betrokken bij het onderzoek naar schurft en bladvertering. En ik ben ervan overtuigd geraakt dat het werken aan bladvertering in de winter een heel belangrijke maatregel is. En mijn streven daarbij is echt te gaan voor 100% bladvertering aan het begin van het nieuwe seizoen. Op ons bedrijf lijkt de regenworm, de grote regenworm, de belangrijkste factor in de bladvertering. Wij zetten daar dan ook sterk op in en we zorgen dat de grote regenworm het hele jaar door goed gevoed wordt. Als je wilt dat de worm in de winter voor je werkt, moet hij het jaar rond goed te eten hebben. Als de regenwormen goed hun werk moeten doen, dan is het belangrijk om een kort gemaaide rijbaan te hebben en een geschoffelde boomstrook. Het hoeft niet helemaal zwart te zijn, maar de regenwormen moeten makkelijk bij het blad kunnen komen en het blad moet goed contact kunnen hebben met de grond. De regenwormen halen het blad op en slepen dat naar hun nestgang toe. En in zo'n stapeltje blad zit een nestgang van de grote regenworm verborgen. Hier is de ingang en al het blad wordt door de regenworm naar binnen getrokken waar het verder verteerd en opgegeten wordt. Ondanks de goede regenwormactiviteit is in het voorjaar toch vaak niet al het blad weg. Het is technisch heel moeilijk om dat laatste snippertje blad nog op te rapen in het voorjaar. Daarom hebben wij de rollen omgedraaid. We halen in het najaar een deel van het blad weg en laten de regenwormen de rest doen. De regenworm is veel beter dan wij in staat om dat laatste snippertje blad nog in de grond te werken. Ook als de bladvertering supergoed gelukt is, kunnen er toch plaatselijk nog te veel ascosporen zijn. Dit systeem heeft duidelijk gaten. Een van de voorbeelden is het uitwaaien van blad. We staan hier aan de oostkant van een perceel en hiernaast is een blokje grasland. Het blad wat hier uitwaait en in dat hoge gras terechtkomt, verteert slecht. Om dat te voorkomen hebben we aan de oostkant van de percelen netten opgesteld, die we alleen in het najaar opstellen, om te zorgen dat het uitwaaiende blad tegengehouden wordt, zodat we het kunnen oprapen. In de hagen rondom het perceel is het vaak droog. Het blad wat daarin waait blijft onder de bomen liggen en verteert slecht. Daarom plaatsen we ook met name aan de oostzijde van het perceel hier een net om te zorgen dat het appelblad uit de haag blijft en we het van hieruit kunnen oprapen. Een ander lek in het systeem wordt gevormd door sporen waar in de winter langdurig water in staat. In deze sporen verzamelt zich blad en zeker als je er nog een keer overheen rijdt, komt dat blad plat en vastgeplakt in het spoor te liggen en is daarmee slecht bereikbaar voor de wormen. Dit is een van de plaatsen waarin je vroeg in het voorjaar nog het laatste blad zult vinden. Het repareren van sporen en het zorgen voor een vlakke grasbaan is daarom een onderdeel van deze strategie. We poetsen eerst het blad grofweg met een dubbelzijdige poetser naar de grasbaan en vervolgens halen we het op met deze maai-laat combinatie. Het is eigenlijk een gewone klepelmaaier met een slurf die het haksel
achter in de bak transporteert. Ik heb gekozen voor deze combinatie omdat ook als er snoeihout ligt, alles gemakkelijk opgeraapt wordt. Zou je gaan borstelen of zuigen, dan krijg je problemen op het moment dat er al snoeihout ligt. Het poetsen en oprapen kost mij op deze manier ongeveer 2 uur per hectare. Als ik daarvoor terugkrijg dat ik in het volgende jaar een betere kans heb op een geslaagde schurftbestrijding, dan heb ik dat er graag voor over om dat in de winter te doen. De omstandigheden in de winter zijn lang niet altijd goed genoeg voor dit werk. En het is daarom heel belangrijk dat je de beste kans neemt die er is om dit werk uit te voeren. Als je wilt dat dit ieder jaar slaagt, moet het topprioriteit hebben in de winter. Je eerste kans kan ook je laatste kans zijn. Een methode die je ook kunt toepassen, of die je daarbij kunt toepassen, is het spuiten van finasse of ureum tijdens de bladval op de bomen. Ureum mag niet in de biologische teelt, maar finasse wel. En doordat je finasse spuit, is uit onderzoek gebleken dat daarmee de bladvertering bevordert, maar je vermindert ook de hoeveelheid ascosporen in het voorjaar. Dus die ascosporenvorming wordt verminderd door de toepassing van finasse. In deze video hebben we 1 methode laten zien om de bladvertering goed te bevorderen. 100% bladvertering in het voorjaar, wie streeft daar niet naar? Je kan ook andere methodes toepassen. Pieter Jans, jij voert de bladvertering uit bij appel en peer. Maar is bladvertering bij peer net zo belangrijk als bij appel? Omdat we weten dat in het voorjaar uit takschurft ook conidiën uitgestoten worden, naast dat er ascosporen aanwezig zijn. Ja, dat klopt. Conidiën uit takschurft zijn natuurlijk zeker belangrijk bij peer. Maar ik zie het toch als een langjarig proces waarbij de opbouw van schurft, ook in een perenperceel, vaak begint met bladschurft. Verder hebben we in onderzoek gezien dat in percelen waar takschurft was en waar fanatiek bladvertering bevorderd werd, toch ook duidelijk minder schurftproblemen voorkomen. Dus ik denk dat het nog steeds belangrijk is om de bladvertering ook bij peer goed te bevorderen. En uiteindelijk zal dat waarschijnlijk ook leiden tot minder takschurft. Deze video is gemaakt in het kader van het Europese project Biofruitnet. In dat project verzamelen we ideeën en innovatieve ideeën van fruittelers, adviseurs, onderzoekers, om zo de biologische fruitteelt sterker te maken in Europa. Want kennis delen is kennis vermenigvuldigen.